Wij hebben deze reis gemaakt ook in het kader van hoe de belastingen functioneren op het eiland. Wat je eigenlijk ziet is dat het, gelet ook op de economische groei, heel goed gaat op het eiland. Dat betekent ook dat er meer belasting binnenkomen. Je ziet ook dat er een aanzienlijke toename is van het overschot wat het land heeft. En dat geeft natuurlijk ook weer extra financiële mogelijkheden om zaken te doen. En wij hebben wel ook de Raad van Ministers en ook de Staten opgeroepen om die ruimte die er is ook echt te gebruiken om hervormingen door te voeren. Hervormingen in de zorg of in de sociale zekerheid. Om op die manier ook voor de langere termijn een betere, houdbare financiële situatie te krijgen. Nou, als de overheid nog meer belasting int, krijg je een soort last bij de gemeenschap dat ze geen geld hebben. Wat vinden jullie van dit fenomeen? Nou, dat is een beetje te kort door de bocht. Want je ziet best dat er nog een aantal grijze gebieden zijn waar op dit moment helemaal niet belasting wordt geïnt. Ik hoef alleen maar te noemen de vacational rentals, die nog voor een belangrijk deel eigenlijk niet in het vizier zijn van de Belastingdienst. Het IMF heeft in een studie gezegd dat zij denken dat de omvang van de grijze sector ongeveer 15% is. Dus als daar belasting geheven gaat worden, leidt dat er niet toe dat mensen die al belasting betalen meer pijn doet. Fooien zijn natuurlijk ook eigenlijk onderdeel van het grijze circuit. Hè? Dus en dat zijn best wel stevige geldstromen, dat je daar ook naar kijkt van hoe moet je daar in redelijkheid mee omgaan, is op zich wel logisch.